Ja, in Moedigen, daar waren fanfare vroeger jaren. En als er kermis was, dan gingen ze uit. En ik was ook enige jaren in die fanfare geweest, maar ik was de slechtste muzikant van de hele fanfare. Dat durf ik gerust te zeggen. Ik wist wel wie het moest, maar de tongslag was niet zuiver genoeg en die vingers die waren niet gauw genoeg voor die dubbelkrossen bij te houden. En als kermis was, dan gingen we nog een carousel hier voeren en zo. En dan gingen we ons gaan dansen, of in een café. Dat was plezier in de tijd. Met van tevoren was de processie, de bronk. Dat was altijd 14 dagen na de Pinkster. En dan moest die politiekingen met bijen en zo, allemaal met bum, met dingen of wat ik zeg. En daar hebben we niet speelden ook met. En wie we nog het ouder waren, na 15 jaar, dan mochten we met de papa en de mam naar een zaal gaan, naar de bal. En dat waren eigen lui wat dat speelde, dat was een orkest van dingen, van de zaal zelf, van de harmonie. En dat was echt, dat had ik echt veel plezier gehad. En kost voor dansen, en wenn voor een dans houden, wat we heel gaan houden, dan riep er bis, en dan speelden ze nog eens.